Holly? Hoi. Ja, hier kom jij niet zo vaak, hè? Nee. Hier kom jij niet zo vaak. Hey, lieverd. Ja, bench is gewoon echt net een stapje te ver voor hem. Niet bijten, lieverd. Hier, hier kan je in bijten. Kijk eens. Zo. Daar kan je in bijten. Dus zoals ik al zeg, het is een hartstikke lief hondje. En op dag 2 doet hij het ook echt wel goed. Maar echt dat overlappetje van hier naar daar. Dat kost veel moeite. Maar goed, we komen er vast wel. Het is gewoon even weer vanavond misschien weer even weer op de bank slapen. Maar ja, als er hier geen hekje voor zit, ja, dan is het voor dit beestje gewoon heel makkelijk om eruit te wiebelen. En ik moet nu eigenlijk ook gewoon echt een kwartiertje even gewoon buiten zitten. Zodat hij echt maar even gaat wennen van oké, ik kan alleen zijn en mijn baasjes komen terug. Olly, ja, je volgt me overal. Kleine pup. Smakker. Ja, het is echt een liefie. En we zijn zo blij met hem. Maar het geeft wel aardig wat gebroken nachten, zeg maar op. Maar ja, daar doe je niks aan. Hè, wat vind jij ervan op? Hè? Ja, je bent een liefie. Met je leuke neus. Het is een prachtig hondje. Maar het is echt een kroelpuppy, hè? Je bent echt een kroelert. En zeker bij het vrouwtje. Ja, ze zeggen ook altijd, een mannetje trekt altijd meer naar het vrouwtje. En als je een vrouwtje hebt, trekt hij meer naar het mannetje. Dus dat snap ik dan wel. Maar het is echt een dropje. Ik bedoel, kijk die sokjes nou. Het zijn teenhaartjes. Zijn teenhaartjes zijn wit. Echt een drolly. Hè, Olly? Je bent een drolly. Olly-bolly. Bolly-bolly. Zijn staart is zwart. Dus het is een heel gemêleerd hondje. Maar hij is super lief. En hij doet het echt wel heel erg goed. Hij is eigenlijk echt wel heel goed zindelijk al. Dus Olly, we zijn heel blij met jou. Die is toch schattig. Echt een drollekont. Nou, we hebben onze Olo nu een paar daagjes. En het gaat op zich wel goed, maar nu heeft hij een baldadige bui. Ik heb hem net even, ho, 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 net even een beetje leren lopen aan de riem. Kijk eens. Kom eens. Kom eens. Pak hem eens. Dus nu moet ik even met hem spelen dat hij even weer wat moe wordt. En straks moet hij dan inderdaad even voor de eerste keer met ons naar de dierenarts. Want dan krijgt hij een tweede cocktail. Dat is zo'n tweede inenting. Dus die afspraak hebben we gemaakt nadat we hem inderdaad net 2 dagen hadden. We zijn nu ondertussen trouwens ook bezig met de achtertuin. Want het kunstgras moest eruit. Omdat hij allemaal kunstgrassprietjes eruit trok. Ja, dat is natuurlijk plastic. Dus dat slikt hij door. Dus dat stond op internet. Doe dit niet. Pas hiermee op. Er is geen beginnen aan, want hij heeft dat eenmaal dat kunstgras ontdekt en daar wilde hij elke keer zijn grote behoefte op doen. Dus ik had op een gegeven moment zoiets van, ja, ik zeg, wat gaan we dan doen? Ik zeg, gaan we echt gras erin doen? Of inderdaad, kwalitatief beter kunstgras? Nou, toen zei mijn man ook al, we doen eerst gewoon echt gras en, ho, dat mag niet. We doen eerst gewoon inderdaad gewoon echt gras en mocht het anders lopen, dan kunnen we altijd nog later zeggen, nou, we doen er weer kunstgras in, want nu pakt hij dat niet meer. Maar het is echt een beestje met een eigen willetje. Nou, vannacht inderdaad mijn man er de hele tijd voor de bench geslapen tot vanochtend 7 uur. Om 3:30 kwam hij er eventjes uit. En dat had ik ook eergisteren toen ik bij hem sliep. 3:30 kwam hij eruit, moest even een poepje en een plasje doen en helemaal goed. Dus straks zit lekker het gras erin en kan hij er even weer lekker revotten. Want nu is het één grote zandbak. Dus elke keer wil hij er vol in gaan liggen en rollen. En dan is hij natuurlijk gewoon weer helemaal zand en zand en zand. Dus het is echt een lief hondje. Maar het is echt, het is echt een baldadig jongetje soms. Het is echt een schatje als hij moe is, maar als hij net zoals nu wil spelen.
En dan ja, heb je dit. Nou wordt hij al iets rustiger. En dan zit hij gewoon met de speeltjes te kauwen en te spelen. Maar oh, hij kan echt zo. Maar kijk die pootjes. Het is echt een schatje. Maar hij heeft echt zo'n eigen willetje. En zoals nu inderdaad wil hij echt spelen. Hè? Wie komt er aan? Wie komt er aan? Dus we gaan straks met het kleintje even naar de dierenarts. Mijn nichtje gaat even mee. Want mijn man is dus bezig inderdaad om het gras te regelen. Dus ja, en zoals je kan zien, het wordt echt wel een lichte pup. Want de onderste haren, zo gaat die worden. Dus het verschilt. Het is wel echt een toverballetje. Maar dit zijn echt allemaal puppyharen. Al dat donkere. Dit blijft allemaal een beetje hetzelfde zoals je kan zien. Dat is echt wel een beetje beige blond. En misschien dat zijn oortjes ook wel zo blijven. Zou wel echt super duper cute zijn. Die oortjes vind ik echt zo leuk. Maar goed, het is zoals ik al zeg, het is een laatste abso, dus hij verkleurt heel erg nog. Het is echt een toverballetje. Ik zal even nou even een shotje doen van de tuin. Kunnen jullie even zien hoe dat wordt? Kleine ollebol. Wij gaan samen met z'n tweeën, wie in de auto, naar de dierenarts. Zes, vind je dat geen woord, zo'n leuk woord misschien meer, dierenarts? Komt goed. Mereltje, hij is lief, hè? Ja, het is zo schattig. Het is een dropje. Als de eten wordt, dan... Ja, en dan gaat hij helemaal los. Oké. Hij is nu aan het slapen. In de bench. Ondertussen zit ik op de helft van mijn vakantie. Het is vandaag woensdag. Morgen heb ik even nog een bruidje op te maken en haar zusje. Dus dat is wel echt superleuk. En Olly doet het goed. Alleen de eerste week was wel echt een nachtmerrie. Want ik ben alleen maar volledig gefocust geweest op het hondje. Ik had eigenlijk met mijn man maar 1 week vakantie. En ik had daarna nog 2 weken gewoon daarna ook nog vakantie. Maar mijn man had het er al op zitten. En het was pittig. Op de PVC-vloer geslapen. 3-4 nachten. Hij blijft heel veel blaffen. Iedereen zegt negeer het. Maar hij heeft toen inderdaad een nacht van 12:30 tot 4:30 aan een stuk doorgehuild en gejankt. Dus ik heb geen oog dicht gedaan die nacht. En ik heb alleen nog maar 3 uurtjes geslapen nadat ik bij hem op de bank ben gelegd met het kleedje ervoor. Dus het is een heel ding. Mensen vertellen je niet als je zegt van ik wil aan een puppy beginnen van de beginselen van nou hier krijg je mee te maken. En ook hier. Het is echt... slopend geweest. Elke ochtend ben ik nu 6:30 of 6:00 wakker. Midden in de nacht moet hij poepen of plassen. Dus dan blaft hij mij ook wakker. Dus het is een heel ding. Maar Olly is ook een heel ding. Net buiten gelopen en de terugweg was hij een beetje bang voor de vuilniswagen. Dus toen rende hij keihard aan de riem terug naar onze achtertuin. Maar ik heb hem dus nu even een kom gegeven. Want hij eet heel schrokkerig. Dus dan doet hij er net wat langer over. Dus ik zal even laten zien hoe hij dat doet. Hi. Ja, kleine wijsneus. Hij zit een beetje vast, hè? Dan lukt het niet meer. Ja, kijk, en er zit nog meer in. Er zit nog meer in. Nou, kijk eens. Zit. Zit. Goed zo. Dit is dus zo'n kong. En als hij dat dus een duwtje geeft of met zijn neus, dan rollen er zeg maar brokjes uit. En hier kan hij zich echt wel een soort even mee vermaken. Vanochtend zijn eerste kousstik ook op. En ja, dat ging eigenlijk ook wel gewoon goed. Maar hij eet het gewoon binnen een kwartier. Eet hij gewoon de helft van zijn stik weg. Maar hij heeft best wel last van zijn tandjes. Dus je ziet aan alles dat hij echt wel overal goed aan loopt te kauwen. Die heeft hij nog niet echt gebruikt. Maar hier is dan natuurlijk een hele knoop in. Nou, die heeft hij inmiddels helemaal eruit gewerkt. En daar kauwt hij ook graag op. De lipjes is hij echt helemaal gek op een of andere manier. Het zijn net kinderen. Je geeft ze iets, maar ze vinden de lipjes het leukst. Deze kong. Kijk, hij is nou helemaal gefocust op eten. Hij zit overal die brokjes nou te zoeken. Maar deze, die pakt hij soms vast. En dan loopt hij hier naar zijn matje. Want we hebben hier dus nu gewoon het matje neergelegd. De bench staat naast mijn bed. Omdat hij hier toch overdag toch niet zoveel in zit. Dus op deze manier is hij wat relaxter gewoon overdag. Dan dat ik hem elke keer in die bench moest zetten. Want dan piepte hij alles bij elkaar. En ja, uren achter elkaar, daar word je gewoon echt heel chagrijnig van. Dus sommigen zeggen van, hou het vol, geef het niet op, negeer het. Maar het is echt wel een dingetje. En het is ook echt gewoon... Ja, jij bent gewoon een boef. Ja. Dus hoe ziet mijn dagroutine er eigenlijk uit? Ik begin dus eigenlijk mijn dag
om 6:30. En het is echt een liefie. Maar als hij eenmaal wakker is, is hij ook gewoon wakker. En als je hem zo vast hebt, eigenlijk doet hij het beste. Dan heeft hij echt zo'n hangende pootjes en zo. Maar hij doet het verder erg goed. Buiten de bench is het ook echt een liefie. Je zou wel moe zijn. Het is niet Olly. Dit is dus Olly Bolly. Het is echt een beide handje. Al het zwart groeit denk ik een beetje uit zijn gezicht. Want hij heeft dus inderdaad zwart op zijn oortjes. Hij heeft zwart op zijn pootjes. En zijn snorretjes ook een beetje zwart. Zoals je kan zien, hij heeft wel een beetje die traantjes zitten. Die maken we elke dag schoon. Maar ik heb ook even speciaal spul gekocht. Dat ik het wat beter schoon krijg. Want dat is best wel een dingetje. Dus ja, dat heb ik nu gedaan. Verder is hij nu zo qua kleur. Maar hij wordt nog helemaal licht. Want het is echt een toverbal. Dus de huid eronder, zeg maar. Zo wordt hij helemaal. Dus ja, verder is het nog gewoon een heel klein ding die je heel veel moet leren. Alles is nieuw. Het fietsen in de fietsmand vindt hij echt nog doodeng. Dus dat moeten we echt nog gaan opbouwen. Het alleen zijn. Het alleen zijn. Moet hij ook nog echt leren. Autorijden vindt hij ook nog niet fantastisch. Dat autorijden, dat is ook echt wel een ding. Want gisteren ging ik dus naar mijn ouders toe. Even om te kijken hoe hij dat ging doen. Dus ik had hem gewoon op dit matje waar hij nu zeg maar zich goed op gedraagt. En waar hij snel op gaat liggen. Had ik meegenomen in de auto. En hij begon gelijk te rillen. Hij wilde gelijk naar mij toe springen. Naar de andere stoel. Ja, dat gaat natuurlijk niet. Dus het is best wel lastig om dat allemaal heel rustig op te bouwen en te leren. Want ik voel me echt een beetje een kluizenaar. Vooral de eerste anderhalve week. Omdat je natuurlijk niet buiten mocht komen. Je moest dan wachten op die tweede enting die hij zou krijgen. Nu heeft hij inmiddels die tweede enting zeg maar gewoon gehad. Dus we moeten nu nog eigenlijk wachten tot de derde. En dan mag hij officieel pas echt overal heen. Maar we moeten nu natuurlijk gewoon alle dingen leren. Dus zowel in de auto zitten of in het fietsmandje. Het lopen. Hij vindt natuurlijk alles nieuw, alles spannend, alles rinkelt. Alles wat beweegt vindt hij interessant. Duiven, auto's, scooters, fietsers. Alles wat hij ziet gaat hij op zijn gemak voor op zijn kont zitten. En dan denkt hij, nou ik wil hier eerst even gewoon rustig naar kijken. Gisteren kwam er een heel grote herdershond en die man zei gelijk van nee hoor, de mijne is heel relaxed. Dus je hoeft hem niet weg te trekken of op te tillen. Laat hem even ruiken, dan heeft hij het engste en grootste al gehad. En toen ging hij eerst even een soort gek piepen, want hij denkt zo, wat is dit voor een groot ding? Want het is natuurlijk een herdershond, het is natuurlijk, dit beestje is niks erbij, dat is net een achterpoot van zo'n beest. Dus toen moest hij even piepen en daarna ging hij eigenlijk gewoon kwispelen met zijn staartje. En bij de laatste apso's zie je eigenlijk wel heel goed wanneer ze zich relaxed voelen, want dan doen ze dat staartje op hun rug. Er zit zeg maar laatste apso bloed in de staartje en dan krult hij op de rug. En als hij een beetje bang is, dan merk je gelijk inderdaad dat een staartje gaat hangen en dat hij het eng vindt. Maar een week geleden was er nog een heel ander hondje. Hij was heel rustig, best op zichzelf, trok zich terug, wilde niet graag alleen zijn. En nu merk je altijd dat hij gewoon s'avonds helemaal loskomt. Hij vliegt door de tuin heen, hij vindt de bezem super interessant. Dus we hebben eigenlijk buiten dat om echt niet te klagen, want hij doet het echt goed. Zinnelijkheid gaat goed, hij geeft er netjes aan wanneer hij moet plassen of poepen. Dan gaat hij gelijk bij de deur staan. Hij heeft het misschien nu 3 keer binnengeplast in de dikke anderhalve week dat hij hier nu bij ons is. En we hadden kunstgras leggen, dat hebben we echt eruit gehaald voor hem. Want wij hadden zoiets van, ja, de kunstgras trok hij eruit. En als hij dat gaat doorslikken, hebben we gewoon een heel groot probleem. Kunstgras eruit en gras erin. En nu eet hij dus het gras. Hij graaft het gras, hij poept op het gras, hij plast op het gras, hij is gek op gras. Dus ja, dat gaat eigenlijk gewoon goed. Verder is het echt een slaapkop, dus hij kan tot 18 uur op een dag slapen. Gisteren kwam bijvoorbeeld een vriend van Mark even langs en toen zaten we onder overkapping. En toen heeft hij alleen maar rondjes zitten rennen, over de poten van de tafel heen springen. Hij heeft soort te korte pootjes soms, want wij hebben natuurlijk de overkapping ligt wat hoger dan het tussenstuk van de schuur. Het loopt soort af, we hebben zeg maar de overkapping, dan gaat hij iets naar beneden en uiteindelijk gaat hij dus bij de poorten ook weer een stuk naar beneden. Maar je ziet gewoon dat hij, als hij heel enthousiast is, dat hij soms vergeet zijn poten iets hoger te doen. Dus dan valt hij vol naar voren. Maar buiten dat is het echt al een heel ander hondje. Hij is veel relaxter. Hij is inderdaad wel heel graag bij je. Dus hij loopt overal achter je aan. Net zoals nu ligt hij heerlijk in de slaapmodus. Maar als ik nu opsta naar de keuken loop, ik zal het zo even voordoen, dan zie je dat hij gelijk volgt. Dus het is echt wel een moederskindje. Het is gewoon, het is natuurlijk een jochie. Hij heet Olly. En Olly is gewoon wel een hondje met een eigen willetje.
Dus ik vind het in ieder geval heel leuk dat dit de eerste vlog zal zijn waar Olly bij te zien is. Maar ik ga hem niet ook volledig continu in beeld brengen. Ik ben natuurlijk al een stuk geminderd qua video's plaatsen. Ik vind het wel leuk om vlogs te blijven doen, omdat ik altijd zoiets heb van kijk, ik vind het gewoon leuk om dingen vast te leggen met jullie te delen. Dat jullie een beetje weten wat er speelt. Mijn blog op www.rochellekronde.nl zie je wel echt alle updates en weekvideo's of weekfoto's voorbij komen. Reviews. Dus check even mijn website www.rochellekronde.nl even als je gewoon dat wilt checken. Instagram, hij heeft Olly de Boomer. Dus wil je hem dat volgen op Instagram, zou ik even de linkje in de beschrijving zetten. En dan kan je hem ook daarop bekijken, want daar zet ik gewoon filmpjes en foto's op. En verder, daarom zeg ik, dit is gewoon even een kleine update. Hij doet het gewoon verder goed. Mijn nichtje die heeft gisteren dezelfde soort type camera als ik gekregen. Die heeft toch ook wel echt een oog voor fotografie. Ze kan het echt heel goed. En toen heb ik even op Coolblue voor haar gekeken. En toen was dus die Olympus Pen, dus een beetje die vintage camera die ik heb. Die was dus in de sale. Nog even wel dik €300. Maar ik zei tegen mijn zusje, je kan wel inderdaad zo'n camera doen wat ik nu even zeg maar van Canon. Maar dan zou ze dus nooit een lens kunnen wisselen. Wil ze er echt iets mee gaan doen? Kan je beter een systeemcamera gelijk nemen, want ze die kan uitbreiden. Ik zeg, en ik weet hoe zuinig Merel zijn spullen is. Ik zorg gewoon dat het ringbandje onder nek gewoon goed vast zit. En dan komt het echt wel goed. Dus die komt vanmiddag eventjes langs om die te laten zien. Maar dan start ik daarin even weer een nieuwe vlog, want anders wordt die echt lang. En die ga ik dus even voor de installeren uitleggen hoe het werkt. En het handige met de Olympus Pen is dat er ook inderdaad dus wifi op zit. Dus je kan ze via de app gelijk overzetten naar je telefoon. Dus ja, dan heb je natuurlijk gewoon gelijk de juiste grootte en de scherpte. Nou, wij sluiten in ieder geval even af. Ondertussen is Olly helemaal knock-out hier aan het gaan en is hij er helemaal klaar mee. Zoals je kan zien is hij helemaal in dromenland. Dus dan heeft hij gegeten en dan slaapt hij gerust weer een uur. Dus wat ik nu dan even wel ga doen is dat ik even boven ga rommelen. En dan doe ik even iets de deur even dicht. En elke dag moeten we ook borstelen. Borstelen, ogen schoonmaken. Voer geven, plassen, elke dag spelen, zoveel mogelijk energie in stoppen en daarna heb je er een heel fijn hondje aan. Maar ik moet wel eerlijk zeggen, in het begin dacht ik echt van Rochelle, waar ben je aan begonnen? Ook al is het zo'n schatje, hij vrat op een gegeven moment gewoon bijna gisteren mijn vinger op. Dus ik heb er ook een pleister om gedaan, moet ik echt in de gaten gaan houden, want hij doet al best wel zeer. Dus die moet ik even goed gaan ontsmetten en dan even inpakken, want je kan daar best wel last van hebben als een hondje bijt. Dus ja, dit koppie is geweldig. Het is echt een lieverd. Het kost heel veel energie, tijd, liefde en geduld. Maar het uitlaten, gewoon het buiten zijn, gewoon wat meer contact met mensen. Het is gewoon ook wel echt wel leuk. En sommige mensen zeggen je vrijheid gaat weg. Maar op zich weet je, wij doen niet heel veel bijzondere dingen. En als wij een keer uit eten gaan of zo, dan kan ook altijd mijn nichtje even lekker oppassen. Die vindt het helemaal niet erg. Mijn vader en moeder die staan ons bij. Die willen ook gewoon inderdaad gewoon oppassen. Dus een beetje buiten de bench, je geeft hem wat eten, je geeft hem wat drinken, hij ruist even door je achtertuin heen en hij valt weer gewoon uren in slaap op het matje. Dus dat is gewoon verder helemaal top. Dan ga ik nu opstaan naar de keuken en wie weet gaat hij me dan gelijk weer volgen. We gaan het zien. Kijk, maar nu gaan die ogen al open. En nu ga ik naar de keuken. En ja hoor. Daarom zeg ik, hij doet totdat hij slaat, maar ondertussen. Ja, zeg je even gedag? Zeg je even doei? Zeg me even doei? Dag schatje. Gaan we vandaag weer een leuke dag van maken? Oh, nou ga je heel zielig kijken. Ja, ik ga jou zo weer even alleen laten, hè, want dan moet je ook leren. Ja. Dag liefje. Ja. Doei.